Zet je schrap voor een ongeziene kijk achter de schermen bij Codabox. In de vorige aflevering maakten we kennis met het development team en probeerde Werner, de sales account manager, boekhoudster Hilke te overtuigen om met Codabox in zee te gaan. Vandaag komen we te weten of hij daarin geslaagd is. Ja, dat antwoord was goed, maar gewoon hoe ik het zei was niet goed. 2 weken later komt er daar met zo'n kettlebell af en een glazen kot achter mij. Ik ben al blij dat die ramen niet gesneuveld zijn. Ik heb een persoonlijkheid, ik loop daar lastig over. Ik wou er nog iets bij vertellen, maar dat zal ik me laten. Want, Het marketingteam gooit Codabox-vliegers uit het venster in de hoop nieuwe klanten aan te trekken. Het team bestaat uit 3 marketeers. Steve, Adrien en Tom, met elk een specifieke rol. Ik ben Steve Lacour. Ik neem een beetje de taak op mij om het team met z'n allen in de juiste richting te zetten. Je m'appelle Adrien Krataille. Je m'occupe plutôt de la gestion des sites internet de Codabox, de tout ce qui est newsletter, etc. Je suis aussi la plume ou la voix francophone de l'équipe marketing. Donc. Ik ben Tom Blight, ik ben digitale marketeer bij Codabox. Ik zie mij een beetje als de bewaker van het Codabox DNA. Wij voelen ons als marketeers nuttig binnen ons bedrijf, maar ook nuttig omdat wij echt iets interessants hebben voor onze klanten. Alors, chez Codabox, je pense qu'au niveau marketing, on est un peu unique dans le sens où, en fait, on n'a pas de limite. On fait ce qu'on veut. Hier wordt echt hard gewerkt zonder onszelf voor serieus te nemen. Steeds zoeken naar nieuwe, creatieve mogelijkheden om ons bedrijf en onze producten te presenteren. On travaille quand même dans un domaine qui n'est pas hyper sexy à la base, soyons honnêtes. Mais je trouve qu'on a réussi à rendre le truc vraiment fun, vraiment décalé. De My Codabox Academy, als we daar even... Iedere maand organiseren de 2 Sandras een webinar over My Codabox, het gebruikersportaal van Codabox. Het doel? Bestaande gebruikers het beste uit de Codabox-diensten laten halen en potentiële klanten warm maken om met Codabox te werken. ik ben Tom van Gool, sales manager accountant binnen Isabel Groep, waaronder Codabox. Het moeilijkste aan de job is dat we 4000 klanten hebben en dat we uiteindelijk maar een klein team zijn van 15 mensen. En dat we met die 15 mensen die 4000 klanten moeten bedienen. Op basis van deze webinar besluit boekhouder Hilke om met Codabox te starten. Nu ze gezien heeft wat Codabox allemaal doet, ziet ze de duidelijke meerwaarde van de diensten. Sandra neemt contact op met Hilke om haar welkom te heten en de volgende stappen toe te lichten. Sandra, dankjewel voor de info. Het lijkt mij heel interessant, dus ik zou graag met jullie in zee gaan. We hebben een oplossing zowel voor de kleine accountant als de Big Four. En eigenlijk alles wat daartussen zit. En dat maakt het werken voor Codabox heel interessant. Support speelt ook een belangrijke rol bij de opstart van een nieuwe klant. Het team van Anne zorgt namelijk voor de volledige administratieve afhandeling en brengt alles in gereedheid zodat Hilke zo snel mogelijk aan de slag kan. Ik ben Andy en ik zit ook op de supportafdeling. En daar zorg ik vooral dat de coda's toekomen bij onze klanten. Ik ben Paul Gijzelings. Ik ben eerste aanspreekpunt voor vragen rond Soda en Caro. Ik doe een beetje algemene support. En ik doe de onboarding van KMO's die rechtstreeks klant willen worden zonder tussenkomst van een boekhoudkantoor. Ik ben Hanne en ik ben de supportcoördinator. Ik ben Anne de Belder. Ik ben de Customer Support Manager. Ik denk dat ik ongeveer als de 15e persoon begonnen ben. Ik denk ondertussen zijn we toch wel meer dan 60. We zijn met 12 mensen. Iedereen heeft daarin zijn specialiteit. Mijn team is altijd een beetje onderverdeeld, zeg ik dan, in 2 stukken. Een front office en een back office. Front office zijn mensen die heel veel contact hebben met klanten, zowel per telefoon als per mail. En de back-office die houden zich meer bezig met het documentbeheer, het bestellingen, verwerken, contact met de banken. Het volume dat we per dag binnenkrijgen, dat is ongeveer een 120-tal tickets per dag. Ja. En daarnaast komen er nog een 30-tal telefoontjes binnen ook nog. Ik zit momenteel aan 3777 tickets voor dit jaar. Ik loop lastig als er te veel ticketten in wacht zijn. Ja, dat klopt. Onze job wordt inderdaad onderschat. Bij heel veel bedrijven wordt dat beschouwd als iets van moetes. Terwijl ja,
Ergens is toch een beetje het hart van het bedrijf. Wij zorgen echt dat de contracten in orde zijn, dat de klanten tevreden zijn, dat alles werkt voor de klanten. Niet alleen technisch, maar ook op administratief vlak en zo. De personen die de tickets oppakken, die hebben zo'n grote know-how dat die perfect weten wat ze met de tickets moeten doen. Dus een ticket dat heel complex lijkt, kan op 5 minuten gemakkelijk opgelost worden. Het moeilijkste aan mijn job is denk ik om altijd aandachtig en nauwkeurig te blijven, aangezien dat wij met gevoelige informatie werken. Ik weet nog toen als ik bij Codabox begon dat we nog onder de 100.000 mandaten zaten, Coda-mandaten. Intussen zijn dat er meer dan 400.000 denk ik. Zonder de back-office hebben we geen mandaten en geen mandaten betekent geen code. De grappigste anekdote vind ik nog altijd dat Andy elk uur eigenlijk zijn fitnessoefeningen zit te doen. Heel uitgeput terug aan zijn bureau komt zitten. Maar het grappige daaraan vind ik dat de bedrijfscultuur dat ook eigenlijk toelaat. En dat typeert denk ik ook wel een beetje Codabox. In de volgende aflevering maken we kennis met het Operations en e-invoicing team. En springen we vlug binnen bij Marie, de vrouw aan het roer bij Codabox.